Ik ga vanavond wat vertellen over schaken, over chess. In verband met het ICC-toernooi wat volgende week gaat gebeuren. Allemaal meedoen, zou ik zeggen. Ook jij, Ramon. Hartstikke leuk. Ja, vandaag... Oh, oké, gelijk weg. Doei. Oké. Sorry, Ramon. Ja, hoe heet het? Lijkt me leuk als we het vandaag gewoon een beetje vragen beantwoorden. Ik heb een hele kleine slideshow gemaakt net in 5 minuten. Waarin ik wat puntjes heb voor jullie om jullie op weg te helpen. Wat tips en tricks die je kan toepassen misschien volgende week. En daarna, ja, gewoon lekker schaken. Dus we zien wel wat er gebeurt. Als jullie vragen hebben tussendoor, stel ze gerust. Dan kunnen we het over hebben. Dus don't worry about it. Er zijn geen domme vragen. Als je het over het hoofd ziet, iets, dan is het helemaal niet erg. Want we zijn allemaal redelijk beginnerniveau, zou ik wel zeggen. De meeste van jullie hebben denk ik alleen online geschaakt. Misschien een beetje offline in het echt, maar grotendeels denk ik online. Dus ja, we gaan gewoon zien wat er gebeurt. Ik ga even door mijn presentatie. Zo. Ik ga het eerst even hebben over het ICC en de regels en het format en weet ik wat. En wat allemaal bij komt kijken en mijn tips daarvoor. Dan gewoon wat general advice waarvan ik denk dat je er heel erg veel aan gaat hebben. Waarschijnlijk verzin ik het nog meer along the way, maar dat zijn mijn eerste tips. En dan daarna vragen en games die jullie ingestuurd hebben of nu willen vragen of weet ik wat, kunnen we naar kijken. En dan in de game zelf, als ik iets bijvoorbeeld zie wat interessant is, dan kan ik daar weer over vertellen, et cetera. Dus ja, de ICC. Vergeet niet om in te schrijven natuurlijk. Volgens mij moest je extra stappen nemen, want ik zag al wat mensen lid zijn van de DSA-club, maar nog niet in het toernooi zelf ingeschreven, dus doe dat. Timeformat is 10 plus 2 seconden. Dat is mokerveel. Onthoud dat. Ga ik daar ook nog even over hebben. Maar 10 plus 2 seconden is rapid. Je kan ook berserken. En dat houdt eigenlijk in, je krijgt 5 minuten plus 0 seconden. En je krijgt een extra punt als je wint. En verliest een extra punt als je verliest. Dus er zit wat risico aan vast. Ik las ook dat je... Dat heb ik al wel eerder meegemaakt, maar... Op Lee Chess, dan als je achter elkaar wint... Dan verdubbel je je punten. Dus ik geloof dat bij winnen krijg je 2 punten. Maar als je dan 2 keer achter elkaar wint, krijg je opeens 4 punten. Dus dat zouden dan 2 punten, 4 punten, in totaal 6 punten. Dus... Toen ik er zo over nadacht, dacht ik van ja, Berserk is eigenlijk, valt eigenlijk reuze mee. Hoeveel punten je ermee kan verdienen. Dus ik heb er zelf ook nagedacht, ga ik Berserken? En in de meeste gevallen ga ik niet Berserken, want het is het gewoon niet waard, het risico. Tenzij je tegenstander dusdanig veel minder sterk is, dan zou ik zeggen van... probeer het. Als je je confident voelt. Maar je kan lekker tijd rekken en weet ik wat. En je tegenstander die dan wel de berserk aan heeft, die heeft dan geen seconde erbij per set. Dus dat is dat is heel lastig om mee te spelen. Iemand vragen over ICC dingetjes? Gaan we door. Ja, over 10 plus 6 seconden. Ik zei het net al, use your time. En dat wil ik echt benadrukken. Ik ben nu nog steeds volgens mij in provisionals. Dat is iets, ik ben iets van 2040, 50 of zo in provisionals op Lee Chess. En ik kan je vertellen dat heel veel van mijn potjes op 9 minuten eindigden. Dus ik had letterlijk 1 of 2 minuten gebruikt voor mijn tijd. Dat geeft aan dat je ongelooflijk veel van je tijd gebruik moet maken. Ga niet in de opening als je tegenstander iets super geks doet of zo,
kijk even rustig naar de stelling en ga dan een pas zetten. Want het zal je verbazen hoeveel fouten je maakt als je gewoon simpelweg te vroeg zetten. Ik heb hier niet bij gezet wat ik eigenlijk wilde vertellen. Dat is namelijk de 1 seconde regel. Dit is een 1 seconde regel. En bij deze 1 seconde regel moet je binnen 1 seconde, voordat je überhaupt iets gaat doen, dus nadenken over hoe ga ik een mat zetten, welk stuk ga ik bewegen, weet ik wat. Kijk je naar, staat er een stuk in? En met staat er een stuk in bedoel ik, staat er een stuk aangevallen wat je tegenstander kan pakken zonder dat je hem terug kan pakken. Dus ga je materiaal verliezen. Met materiaal, dan heb ik het over de stukken. Gebruik die 1 seconde om alleen maar te kijken naar, ga ik mat in 1 of ga ik een stuk verliezen? Of ga ik een pion verliezen? En dit doe je na elke zet. Na elke zet die je gaat maken, even een seconde check. Oh, nee, staat niks in. Nu kan ik nadenken over je tactiek of je strategie of weet ik wat. En als je, normaal gesproken, als je op een bepaald niveau komt, ik geloof dat het vanaf de 1800 of zo, online zal dat 1900, 2000 zijn, dan ga je dit automatiseren voor jezelf. Dus dan komt dit op autopilot en dan wordt dat makkelijker. Maar nu, voor nu moet je, ja, als je die regel een beetje aanhoudt, dan ga je veel minder fouten maken en dan op die manier meer puntjes scoren. En realiseer je dus dat een 10 plus 2 seconden match, dat is dus 20 plus 2 seconden in totaal, ja, die kan gewoon 25 tot 30 minuten duren als je bezig bent. Dus als je na 2 minuten klaar bent, dan heb je het snel gedaan, zeg maar. Wat heel nice zou zijn, want dan kan je meer puntjes scoren. Want het format is zo gebouwd dat als je na 2 minuten wint, kan je weer een nieuw potje starten. En kan je weer een nieuw potje. Dus je kan, hè, als je heel snel wint, is het heel, heel goed natuurlijk. Maar denk het over na. Ja, en dan nu komen we even bij het echte schaken. Namelijk de basics van de opening. Ik heb dit volgens mij al een aantal van jullie eerder verteld. Of eerder laten zien, of weet ik wat. Ik wil dat jullie blijven nadenken over de gouden regels. Nou, tegen wie heb ik jullie de gouden regels al een keer uitgelegd? Of wie weet wat de gouden regels zijn? De gouden regels die volgorde van dingen, zeg maar de prioriteiten volgorde van pionnen naar het midden of zo, en dan stukken en dan rokieren of zo. Dat kan ik me voor zo'n vraag herinneren. Ik weet niet of het gouden regel was. Ja, je komt inderdaad heel close. Had het een checks, captures, attacks? Ik weet niet wat dat betekent. Checks, captures, attacks? Ja, als in, zeg maar, kan ik een schaak zet ik ook iets aanvallen of kan ik iets nemen of kan ik iets aanvallen? Dat is hem niet. Quinn zat heel dichtbij. Heeft iemand anders nog een idee? Terwijl ik vraag of Pepijn de opname, of dat allemaal nog goed gaat. Want ja. Switchen van scherm. Okay. De gouden regels zijn er eigenlijk voor gebouwd, zodat je in de opening geen rare dingen gaat doen. Wat noem ik raar? A4 of zo. Waarom is A4 gek? Nou, dat ga ik nu uitleggen. De gouden regels, dat zijn er 3. De eerste regel is je pion in het centrum zetten. En het centrum, dat zijn deze vakjes. Nou, waarom is dit nou eigenlijk zo belangrijk? Om dat in de opening meestal te doen. Dat komt omdat stukken, zoals het paard, zijn best wel goed in het centrum. Namelijk omdat ze best wel veel velden aanvallen, als het ware. Want mensen zeggen ook wel eens, a knight on the rim is dim, geloof ik. En de reden daarvoor is dat hij heel weinig zichtveld heeft. Dus daarom is het paard een van de stukken die heel erg blij wordt van het centrum. Loper ook. Loper heeft vanaf het midden heel veel meer om naar te kijken. En eigenlijk elk stuk heeft wel zo zijn voordelen. Dus wat de pion doet, is die valt
eigenlijk twee van die velden aan. Dus dat is over het algemeen waarom we strijden om het centrum. Nou, dus regel 1 is pion het centrum. Dus vaak doet zwart hetzelfde. En nu komen we eigenlijk gelijk bij regel 2 van de drie gouden regels. En dat is je stukken ontwikkelen. En met stukken ontwikkelen bedoel ik de lichte stukken. De lichte stukken zijn het paard en de loper. De zware stukken zijn je dame en je toren. Dus we gaan eerst proberen zoveel mogelijk het paard en de loper in het spel te brengen. Want uiteindelijk om mat te zetten heb je je stukken nodig. Je kan niet met twee stukken, tenzij je de herdersmat doet zoals... kijk, hoe gaat het ook weer? Het is lang geleden dat ik dit gedaan heb. Dat je op deze manier mat zet. Alleen op die manier kan je met twee stukken misschien zo vroeg mat zetten. Maar in het algemeen wil je je stukken ontwikkelen. En dat doe je door middel van bijvoorbeeld hier paard F3, paard C6, paard C3, paard F6. Doe maar wat, loper C4, loper E7. Dit is de meest basic vorm van je stuk ontwikkelen. En nu hebben beide kleuren hun stukken ontwikkeld. En dan komen we bij de laatste gouden regel. Heeft iemand een idee wat die laatste gouden regel is? Rokeren? Of een koning, is het king safety? Koningsveiligheid? Ja, koning en veiligheid inderdaad. Dus niet per se rokeren, maar vaak is dat de oplossing voor je koning in veiligheid brengen. Want als je hem heel lang in het midden laat staan, wat ongetwijfeld vaak kan voorkomen, dan wil je tegenstander, wat hij het liefst wil doen, is alles openmaken. Dat kan hij bijvoorbeeld door een pion set doen. Dus als je dan slaat, dan maak je een gigantisch gat in het midden. En dan kan je eigenlijk best wel makkelijk aangevallen worden. Dus hou rekening mee dat het is nooit slecht om vroeg te rokeren. Tenzij je natuurlijk de 1 seconde, volgens de 1 seconde regel gezien hebt dat er een stuk in staat of zoiets. Dan moet je dat even oplossen. Dus inderdaad, gouden regel 3 is rokeren, koningveiligheid. Dat zijn eigenlijk de drie belangrijkste regels die het chill zouden zijn als jullie daar een beetje rekening mee houden. Welkom, Juri. Wat gebeurt er hier allemaal bijzonders? Wij zijn aan het schaken. En ik ben een verhaaltje aan het vertellen over schaken in verband met de schakentoernooi van volgende week. Okay. Dus kom er gerust bij, als je het leuk vindt. Kijk wel. Dus drie gouden regels, pionnen in het centrum, stuk ontwikkelen, koningenveiligheid. Daarna is het meestal een kwestie van bijvoorbeeld je torens verbinden. Dus die torens zijn best wel goed met elkaar. En misschien open lijnen gaan bezetten met die torens. Dus torens houden ervan om heel ver weg te kijken. Dus een toren staat liever op E1 hier zo dan hier op F1. Want ja, die pion staat best wel in de weg. Dus dat wilde ik even vertellen. En ja, zorg dat je daar een beetje, als je daar een beetje rekening mee houdt, dan heb je in ieder geval iets om over na te denken. Dan ga ik mijn scherm hopelijk goed opnieuw delen. Change window. Bats in één keer. 3. General improvement. Ik wilde nog even laten weten wat je kan doen. Want dat is denk ik de meest belangrijke vraag zijn van iedereen misschien. Ja, hoe word ik nou eigenlijk beter? Ik wil vertellen dat het makkelijkste gaat lukken door ontiegelijk veel puzzels te maken en je tactiek te verbeteren. En dit doe je eigenlijk door op websites als het ware puzzels te maken. Dan ga ik even een website geven die wel chill kan zijn. Miles of Chess Tempo. De reden dat ik niet zou zeggen dat... Want je hebt op Leech... Zo, dat is blauw. Op Leech Chess heb je ook puzzels. Zoals deze. Maar deze puzzels zijn vaak uit games. En automatisch gegenereerd. Dus het is een algoritme die kijkt uit games van... Hey, is dit een interessante puzzel? We stoppen hem er gewoon bij. Is goed om te oefenen. Maar de kwaliteit van de puzzels is niet altijd even hoog. Dus ik raad aan om naar deze site te gaan, chesstempo.com.
Nee, ik wil dit niet opslaan. Waarom? Ziet het er zo lelijk uit? Deze? Nee. Deze? Ja, dus hier heb je een. Ik heb nu een bepaalde probleemset. En je kan je probleemset zo instellen dat je bijvoorbeeld alleen maar dubbele aanvallen oefent. Of alleen maar mat in 1 of alleen maar mat in 3. Maar nu heb ik gewoon een beetje door elkaar heen. En dan kan ik gewoon zeggen van, oh, ik wil het makkelijk medium of moeilijk. Dus wil ik lang nadenken of wil ik gelijk best wel snel nadenken. Dus nu ga ik het gewoon simpel, ja. Benden. Ja. Dankjewel, dankjewel. Volgende. Dus nu hebben we gewoon allerlei puzzels. En deze puzzels zijn net wat chiller om te oefenen. Omdat, ja, omdat ze gewoon net iets meer gericht zijn op ja, thema's. En ze hebben, bevatten minder fout dan op liedjes. Het is wel grappig, want misschien kunnen we deze wel even met elkaar oplossen. Ga ik even altappen. Als er iemand al een idee heeft, dan mag hij het gelijk zeggen eigenlijk. Nou. Maar alleen als je hem in één keer ziet. Toch gewoon met de dame die pion op F7. Maar je bent wit toch? Ja, ik ben wit. Ja, ja maar dan verlies je er 15 en je wint er 11. Ik ga even kijken of ik... Kan ik een pijltje tekenen? Nee, ik kan geen pijltje. Quinn, als je die hit, die pion, dan ga je je koningin verliezen. Dus ja, uiteindelijk je verlies je toren en je koningin. Je kan je toren. Dus dan kan je toch gewoon de pion pakken op F7, dan moet hij naar de koning naar H8 en dan zet je hem schakel. Nee, want hij pakt met zijn koningin. Want hij kan toch gewoon met zijn koningin koningin pakken? Oh, ja, dat is ja, hij staat verdedigd door de dame. Dat is de trap. Oh, I see. Oops. Ja. En je moet je ook druk maken om die pion. Hoezo is dit, was het easy? Ja, dat is een goede vraag. Is je beste zet hier je dame naar H6? Wat dreig je dan? Dan dreig je... Oh nee, kut, die dame houdt natuurlijk die pion. Ja, dat schiet ook niks op. Ik heb het dan. What? Ik had niet in deze puzzel moeten gaan kijken terwijl ik het potje aan het doen was. I have now flagged. Nu ben je heel verwacht. Wat? Ik heb hem zelf ook nog niet gevonden, dus... Je kan misschien Hittig. De E5, E6 spelen. Ik weet niet of je daar tijd voor hebt, maar dan ja, kan dat, je... Ja, dat zat ik inderdaad ook naar te kijken. Ja, dat idee had ik ook aan het kijken. En dat gaat misschien nog werken ook. Maar mijn eerste reactie zou zijn... dame D1 schaak. Ja, precies. Ja. Wat komt er dan? Oh ja, Rip, dan ben je toren kwijt. Dus dan moet je vluchten. Naar rechts. En dan zou je wel je toren verliezen als je dat zo laat staan. Ja, dus dat wil je niet hebben. Probeer. Okay. Ja, probeer trouwens gelijk de notatie te leren. Dus als ik zeg dame D1, dat jij, dan zeg jij niet naar rechts, maar dan zeg je koning H2. Dus ja. Meestal zeg je gewoon stuk en dan het veld. En ik heb die dingetjes hier aanstaan. Dus koning H2. Okay. En voor pionnen zeg je gewoon, we spelen H4. Dus als de pion naar H4 gaat, dan zeg je H4. Maar als je koning H2 speelt, dan verdedigt vervolgens de koningin, zit op de dame F7 niet meer. Precies, dat is het punt. Ja. Ziet iedereen dat? F7. Dus ik zal de zetten nog een keer opzeggen. Pion E4 naar E5. Dame D1 schaak. Ja. Koning H2. Dame maal E2. En dan staat F7 niet meer gedekt. Dus hij mag die toren eigenlijk niet slaan. Dus dan komt dame maal F7 schaak. Koning H8. Dame G7 mat. Ja. Oh. Dus dame D1 werkt eigenlijk helemaal niet. Nee. Dus de vraag is, wat heeft hij dan? Wat, kan hij dit nog op een andere manier verdedigen, is mijn vraag dan. En ik dacht eigenlijk gewoon aan toren F8. Dus E5 en dan toren F8. Maar wij zijn zwart. Wij zijn wit. Oh nee, ik dacht dat. Ja. Maar werkt dat?
Want dan kan je bijvoorbeeld ja. E6 dus nog spelen. Ja, E6. En wat dacht je van... wat gebeurt er dan als ik F maal E6 speel? Dan kan je... Dan staat F7 is niet meer gedekt, toch? Ja, dan staat de toren op F8. Ja, maar dan op F8, je... oh. Alsnog koningin naar H6. Mm-hmm. Dan is je de zevende rij is open dan. Ja, klopt. Toren F7. En dan... Ah, kut. Ja, dat is net de paardensprong naar koningin. Ja, het lijkt wel het goede antwoord. Want we hebben dus heel veel bereikt met die paar zetten. We hebben de hele koningsstelling opengegooid. Maar er is verder ook echt gewoon voor mij geen mogelijkheid verder. Lijkt er niet op, nee. Lijkt geen andere manier om iets open te breken. Of ja, misschien iets als G4 of zo. Maar dat lijkt me niet zo goed vanwege dame H3. Oh nee, dat kan niet, want dan staat F7 weer in. Misschien dat G4 ook al oké kan zijn. Maar ik zou zeggen E5, ja. Andere optie. Laat het gewoon proberen. Is nou... Je hebt nog een optie. Toren 1 naar C2. Oh nee, dan verliest de toren direct. Nee, naar D2 dan. Toren naar D2. Nou, hij staat gewekt door de C7. Oh zo, ja precies. Hij haalt er niet van eens. Nee, eerder naar D2. Dan kan je proberen om een batterij te maken met de toren. Ja, hier. Ja, maar meestal in dit soort... stellingen is dit vrij langzaam. Ja, precies. Op zich zou het wel mooi, heel mooi zijn als dit werkt, ja. Maar ik heb het gevoel dat het wel te langzaam is. Dus ik zou gewoon zeggen, we gaan gewoon E5 proberen. Oh, wacht. Ik zit kijk naar toren B2, maar ik dan... Ja, toren B2 is het antwoord. Ja, toch wel. Ik zat er naar te kijken, maar ik wist het niet zeker. Ja, want ik zie dan queen E6, maar dat is dan fijn. Ik zag queen E6 en... They trap the queen. Nee, maar dan hebben we een Pepijns idee weer, denk ik. Namelijk toren B7. Okay, maar, oh ja, inderdaad. Ja, want ja, nee, dat is inderdaad de dreiging. Want de queen, dat dit de verdediger was, zag ik wel. De queen E6, maar dan heb je die dreiging inderdaad. Ja, maar als je kijkt naar de diagonaal van A2 naar G8. Geen enkel vak daarvan kan de koningin naartoe. En dat betekent dat ze de verdediging van de pion op moet geven. Dame kan nu naar E6. Ja, dit probleem zag ik dus. Maar dat als je daarna gewoon rook B7 speelt, dan heb je alsnog een dreiging, volgens mij. Ja, dan ben je er al. Ja. Nee, want dan rook E8. Tuurlijk, ja. Misschien is er een andere trouwens. Want mijn eerste waar ik aan dacht was toren B6. Oh ja, dat... Maar dan gaat hij naar A2. Ja. Je zet hem toch gewoon naast. En dan heb je een positie waarin je de koningin kan winnen. Maar is dat nuttig? Ja, dan win je 1 punt. Koningin winnen is alles goed. Over welke... Ja. Nou, als je hier nu de toren van B2 naar B7 zet... Ja. Dan heb je 3 keer... kan je potentieel die pion op F7 aanvallen. Ja, maar we kunnen wel verdedigen. Ja, dat klopt. En dan hebben we niet echt veel bereikt, denk ik. Nee, daar heb je gelijk in. Dus ik weet niet of dat hem is. Ik denk dat je de dame misschien nog meer moet afleiden. Maar gaat de puzzel verder of was het alleen de eerste zet vinden? Nou, de puzzel zegt dat we dat er op E4 geslagen wordt hier. Want als je dan hier pakt, dan zou die daar pakken. Ik kan wel een pijltje steken. Maar dan krijg je wel de... Je gaat hem nou schaakmat zetten. Nee, want de koningin... Naar wanneer? Naar die? Die koningin naar... Nee, de koningin verdedigt nog steeds F7. Nee, dat kan niet, want hij wordt nog verdedigd hier. Oh fuck, hij verdedigt nog steeds. Ja. Oh ja, rip. Ja, dan heb ik niet maar dan ben je wel een pion, op die manier. Maar nu is het gewoon rook takes with queen, maar dan val je ook de A-rook aan, hè? Ja, maar precies. Dat is het antwoord. Dus ja. We kunnen hier slaan, en als hij dan daar slaat, dan slaan we daar. Ja, maar je kan ook je toren naar F7 zetten, dan win je 1 punt. Dan kan hij kiezen wat hij doet. Als jij nu je toren dan pakt van je koningin. Sorry, Bas, ik kan je dan wint niet... Dan wint hij een toren, Bas. Bas zegt toren naar F7, volgens mij. Als je nu en nu, hè, bedoel je? Ja. Ja, dan kan je... Dan kan je eerst schaak geven hier. Tussenzet.
Dat is belangrijk. Switch in zoek. En dan hier slaan. Oh ja, rip. Ook een variatie, maar je had het makkelijker gekund zelfs, of niet? Had het nog makkelijker gekund. Je kan hier slaan, ja, trouwens. Precies, ja, veel makkelijker inderdaad. Dus nee, dat werkt inderdaad niet. Maar inderdaad, het antwoord is dat je hier dan kan slaan uiteindelijk. En dit leidt naar een mat in 3, denk ik. Dat ziet er zo uit. Ja. Maar inderdaad, deze variant was nog wel interessant. Want de vraag is, kunnen we hem nog meer wegjagen dan dit? En ik denk het wel. Ik denk dat we deze kunnen spelen. Ik denk dat... Maar dan gaat hij toch weer terug? Ja, dan gaat hij terug, maar dan hebben we deze. Hoe werkt die variant? Ik zat er, hoe werkt die dan? Wow. Ja, ja. Hij werkt omdat je dan die hebt, denk ik. Oh, je hebt die. Dat is ja. Deze. Ja, ver. En die is niet verkeerd. Dan kan je mat zetten. Ja. Nu heb je dus inderdaad een 7 in de rij. Zaak, inderdaad. En dan sta je puur ook voor een queen trade. Dus nog wel even kijken dat dit niet werkt. Je hebt een maar perpetual. Dat lijkt niet helemaal te werken. Ja, oh, dat lijkt perpetual. Oh, dat werkt. Yeah. Oei, oei, oei. Dat dit werkt. Maar je hebt ook sowieso een perpetual check. Dus je kan op zwart en alle gelijk spelen daar. Ja, nee, ja. Dus dan moet het wel, dan moet het queen f6 zijn. Inderdaad, dan moeten we echt naar f6. En ik zie nog niet een manier om mat te verdedigen hier. Dus. Misschien zien jullie het, maar toch ik zie f8? Niet. Zo f8, nee, mat. Ja, precies. Dus mat. Ja, nee, niet te verdedigen volgens mij. Kijk, hij is niet te verdedigen, nee. Dus dit is denk ik het antwoord op dame e6. Wat inderdaad niet easy is om dit allemaal, allemaal te zien. Want het is best wel veel afleiding. Ik ben al tevreden dat ik de eerste zet vond. Het is een makkelijke puzzel. Nee, ik weet het niet. Maar het is in ieder geval wel een puzzel. Je merkt wel, dit is niet zo van we proberen een set en dan gaan we door of zo. Maar je moet proberen om zo lang mogelijk eigenlijk over die stelling na te denken dat je hem echt vindt. Mm-hmm. Alles doorrekenen. Ja. Dus dat is zeg maar voor general improvement zou ik dit absoluut aanraden. Altijd aanraden. Want dit soort patronen dat ik zie dat je op G6 kan slaan, is puur omdat ik weet van, oh, alles gaat open en er moet iets zijn daarna, of zo. Dat is de enige reden dat ik daarna überhaupt naar kijk. Naar dat soort zetten. Alright. Ik denk dat we... volgens mij, even kijken wat ik nog op mijn slides heb staan. Yes. Questions, daar gaan we. Ik wilde eigenlijk beginnen met de vraag van Pepijn. Volgens mij, jij had een vraag over gesloten posities. Ja. En kan je die vraag voor ons herhalen? Ja, ik merkte als ik een potje speel waar de tegenstander alles dichtlegt, dan wordt het een beetje een spel van het heen en weer schuiven van stukken om alles te optimaliseren, zeg maar. En dan op een gegeven moment ergens een break te maken met een mes of een pion. Maar... Ja. Wat ik merk is dat ze maar halverwege dat heen en weer schuiven van de stukken, dan hangt er ergens een stuk en dan gaat alles open. Dat is het nadeel voor mij. En hoe kan je dus je stukken op een goede manier, veilige manier optimaliseren in een gesloten positie? Hoe speel je die posities? Ja. Er zijn denk ik een aantal dingen om rekening mee te houden. Hoe kan ik dit het beste uitleggen? Via een bord of via tekst? Oké. Er zijn een aantal concepten. Eerst concept is space advantage. Het concept van space advantage is als volgt. Je hebt een ruimtevoordeel als je tegenstander te veel stukken heeft en die stukken kunnen niet echt goed bewegen. Daarmee bedoel ik een paard... kan niet naar 3 velden, omdat daar al een ander paard staat op een loper of weet ik wat. Dan heeft je tegenstander dus ruimtegebrek. En jij hebt dan een ruimtevoordeel. Op het moment dat je de positie sluit, dan blijft dit ruimtevoordeel. En moet je er zo snel mogelijk gebruik van maken. Want als je niet snel genoeg bent, dan kan het zijn dat je tegenstander lang genoeg kan manoeuvreren om het weer op te lossen. Maar het liefst gaat hij stukken ruilen, zodat hij weer meer ruimte krijgt om zijn stukken te bewegen. Dus dat is eigenlijk ding 1. Ding 2 is momentum. Op het moment
dat jij denkt van ik ga nu aanvallen. Dan wil je de stelling bijvoorbeeld openbreken. Zoals ik het net ook had over die koning die onveilig is. Als jij een onveilige koning ziet op het bord, dan wil je die stelling openbreken. Ik weet niet of jullie ooit gezien, misschien is dat wel leuk, ooit van de draak gehoord hebben. De dragon opening. Is het Sicilian dragon? Ja. Change windows. Die gaat als volgt. Hopelijk doe ik het goed. Yo, ik hoorde dat we gingen staken nu. Zeker weten, kom er gezellig bij. Welkom. Zijn we nog even, zijn we met een oneven aantal nu? Nou, we zijn nog. Zou kunnen, ja. Maar ik ben al wat aan het uitleggen. Dus kom er gezellig bij. Ik ken de regels, dus als je dat hebt uitgelegd, dan heb ik niks gemist. Nee, helemaal mooi. Dan kan je gelijk aansluiten. Dus bij een ruimtevoordeel. We hadden het over het openbreken van de stelling. Als je een koning wil aanvallen. Nou, dat gebeurt heel vaak in de draakopening. Dat gaat ongeveer zo. En dan ga je. De ene wit gaat vaak lang rokeren. En zwart gaat vaak kort rokeren. En wat er dan. Deze set hoef je trouwens niet allemaal te onthouden. Maar wat er dan vaak gebeurt is dat. Het komt er ongeveer zo uitzien. En wit gaat stormen met deze pionnen. En zwart gaat stormen met deze pionnen. Bijvoorbeeld. En dat doen ze puur om die koningstelling open te breken en zo snel mogelijk aan te vallen. Dus dat is wat je wil doen eigenlijk in openstellingen. Nou, vaak een voorbeeld van een gesloten stelling is vaak wanneer je D4 wilt spelen. En dat is meer positieachtig spel. En dan komt voor in dit soort dingen. En hier zien we eigenlijk ook gelijk een voorbeeld. Dus dit is een gesloten stelling omdat die pionnen elkaar niet aanvallen en blokkeren. En wat je hier zie je een patroon wat heel vaak voorkomt in dit soort stellingen. Namelijk dat D5 is gespeeld. En wat dat doet, is dat het gelijk een soort ruimtevoordeel maakt voor wit. Dat is waarom wit ook een klein voordeeltje vaak hier heeft. Ook al Hallo? Is dat niet zo heel simpel Hallo? Gezegd. Ja, oké, je bent te horen, dus mooi. Ja, je bent te horen, zeker. Als je vragen hebt, stel hem gerust. Ik ga ondertussen door. Als D5 gespeeld is, dan is er een ruimtegebrek voor zwart. Omdat je nu al één veld blokkeert voor hem. En stel, ik wil mijn loper hier zetten, dan zijn er al twee velden geblokkeerd. Dus ja, je creëert wat ruimte voor jezelf. En dat is vaak het lastigste aan dit soort stellingen. Op het moment dat het dicht gaat, moet je zorgen dat je genoeg tijd hebt om ofwel je stukken te verbeteren. Want anders kan het al eigenlijk te laat zijn. Dus mijn tip eigenlijk aan jou, Pepijn, ook, is om te kijken voordat het dicht gaat, hoe is mijn stelling? Wil ik überhaupt dat het dicht gaat? Of wil ik dat het open gaat? Dus, maar dat is eigenlijk het antwoord hoe ga je met gesloten stellingen om? Maar inderdaad, als je in een gesloten stelling zit, dan, dan is het vaak een kwestie van je slechtste stuk improve. Dus ga na van, wat is mijn slechtste stuk op dat moment? Wie is in een hoekje aan het huilen? Nou, die moeten we zijn positie verbeteren. In dit geval zou het dus de loper zijn op C1? Voor wit is het, denk aan de gouden regels, want ze waren de gouden regels. Ja, de pionnen staan in het midden, dus heb je inderdaad de paarden en de lopers die eruit moeten. Ja, dus inderdaad, we zouden bijvoorbeeld de loper eruit kunnen spelen en we zouden kunnen kort rokeren hier. Dat zijn dan de vervolgstappen. Aanraden trouwens om zetten als, wat is het, loper naar, wat fuck is het, G5, dus het paard tegen de dama te pinnen. Is dat dan iets wat je best wel vaak ziet, onder andere de roeilopers en dergelijke? Is dat in dit soort stellingen, een beetje een gesloten stelling, is dat nog steeds goed? Of is dat een beetje van, nou, je ruilt een beetje twee actieve stukken, maar niet zoveel uit? Ja, dit soort stellingen is dat vaak theorie zelfs.
Dus dat is een helemaal prima stelling. Of zet. De reden daarvoor, stel ik doe trouwens A5 of zo. De reden daarvoor is dat op het moment dat jij dit speelt, en dan is er maar één manier bijvoorbeeld om deze loper weg te jagen, en dat is met H6. Maar je provoceert hier zwart juist door H6 te spelen. Want H6 is een zwakte. Yep. Waarom is het een zwakte? Omdat zwart in dit soort stellingen vaak F5 wil spelen. En je ziet gelijk eigenlijk dat G6 dan ongedekt staat. Ja, maar is dit niet een. Maar kan zwart niet zoiets hebben van. Ach, het paard staat toch gedekt. Ik negeer die loper. Ja, dat kan. Dat doet hij ook heel vaak. Maar op een gegeven moment. Ik zou het doen. Op een gegeven moment dan wil hij eigenlijk dat de dame. Nee, laat ik het anders zeggen. Wat het plan van zwart vaak is, is om F5 te spelen. In dit soort stellingen. En de reden daarvoor is dat hij een aanval wil doen op de koningsstelling. Want de koning gaat vaak kort rokeren hier. En dit noem je trouwens de koningsindies. Het koningsindies. En zwart moet daarvoor F5 spelen om aan te vallen. Ja, en om F5 te spelen moet dat paard op een gegeven moment weg. Dus er zijn een aantal mogelijkheden. Of je speelt een dame zet ergens naartoe. Of je jaagt de loper weg. Dus dat is eigenlijk de reden dat zwart dan toch op een gegeven moment H6 gaat spelen. Stel, loper zou toch het paard blijven pennen hier. Dan kan zwart eventueel G5 spelen. En dan alsnog met F5 komen hier. Dus laten we zeggen zoiets. Ik zeg maar wat. Dus dat is best. Dat kan best gevaarlijk zijn. Dus vaak gaat zwart dan of wit dan terug. Misschien naar D2 of zo. En dan kan je bijvoorbeeld zoiets spelen. Misschien zelfs wel paard H7. Maar ja, het is een kleine zwakte. En dat is waarom het vaak theorie is. Maar het wil nog niet zeggen dat de ene kant gelijk wint of verliest. Ja, dus dat is ja, een voorbeeld van de koningsindies. Spelen jullie met name, spelen jullie meer E4 of meer D4? Ik weet het eerlijk gezegd niet meer. Ik speel E4. Ik hoor twee E4's, ik hoor een weet ik niet meer. Ik zeg zeker een E4. E4? Ik zou zeggen, laat me veel potjes doen en statistisch bijhouden. Op die manier kunnen we wel merken of ik een E4 of D4 persoon ben. Oh nee, wacht even. Ik weet al wat voor persoon ik ben. Oh, open met een paardpersoon. Een paardpersoon, oké. Ja, ik ben ook wel een paardpersoon. Paarden zijn best wel chill, ja, in schaken. Want ze kunnen alles. Ze kunnen over alles heen springen. Ja, dat na duizenden jaren nog steeds niet geüpdate is, hè. Ja, precies. Maar ik raad jullie allemaal aan om lekker E4 te blijven spelen. Want dat is lekker tactisch en ingewikkeld. En D4 is best wel. Kijk, als je een D4 speler bent, dan raad ik aan om alsnog eerst E4 te spelen en heel veel tactische stellingen te gaan krijgen. Want D4, als je dat speelt, dan wat je eigenlijk aan het doen bent, is de hele tijd rondschuiven met je stukken. Positioneren, zodat ze iets beter komen te staan. En heel langzaam spelen. Dat is een speelstijl. Een Londen. Ook al val je best wel aan, vaak trouwens in Londen. Maar Londen is ook inderdaad een D4 opening. En ja, als je een D4 speler bent, helemaal geen probleem. Maar aangeraden is om wel lekker E4 te spelen en eerst die tactiek doorheen te knallen. Maar als ik het goed begrijp, is dit event dus gewoon schaken met een zeer beperkte schaakklok. Nou, dat valt mee, want ik had het aan het begin uitgelegd dat het is dus 10 plus 2, dat is rapid. En je hebt ongelooflijk veel tijd. Want 10 minuten plus 2 seconden, dat gebruiken weinig mensen, zeg maar. Online, waar ik in ieder geval tegen schaak. Dus ik zou zeggen, je kan best wel lekker lang nadenken over je zet. En dat zou ik zeker doen, want hoe langer je nadenkt over je zet, hoe eerder je tegenstander fout gaat maken. Ik denk dat het sowieso een belangrijk punt is trouwens, dat als je, tenzij je echt tegen hele hoge Edo mensen speelt, als jij minder stukken hangt dan je tegenstander, dan win je over het algemeen het potje. Ja, absoluut, ja.
uiteindelijk is de winnaar degene die het minste fouten heeft gemaakt. Ja. Dat is absoluut zo. Ik heb een vraag. Ja, maar ik zal misschien een beetje een grote vraag, dus ik weet niet zeker. Ja, een grote vraag mogelijk. Mijn voorspelling is dat heel veel mensen, vooral per vereniging een aantal goede mensen zullen zijn die echt voor de toppunten gaan. En dan een aantal mensen die proberen gewoon bij te dragen door een beetje cheesy openingen te spelen. Om traps te krijgen tegen andere mensen die wat minder goed zijn. Zoals ik. Dus mijn vraag is hoe punish je dingen zoals herdersmat het best? Of mensen die daarvoor gaan? Of wat voor soort... Wat voor soort gekke cheesy shit dan ook? Hoe kan je dat het makkelijkst punishen om dan toch die W te gaan? Ja. Het beste om van die cheese openingen aan te gaan, is door lang na te denken. Op het moment dat jij snel speelt in de opening, is het uit. Als hij een tricky opening speelt en jij kent hem niet, en je gaat snel spelen, dan gaat het snel, kan ik je vertellen. Want vaak is die tricky openingen zijn gebaseerd op logische zetten. Dus als jij dan heel snel gaat zetten, dan is het waarschijnlijk een logische zet. En dan is het waarschijnlijk een fout. Ja. Dus denk goed na voordat je in zo'n tricky opening iets gaat zetten. Er zijn echt veel van dat soort dingen die gedaan worden. Wel als je zwart bent en iemand anders zo'n standaard opening doet met een pion. Hoe slim is het dan om met een pion aan de rand iets te doen? Of een pion precies tegenovergesteld daar? Dus dat zwart nu bijvoorbeeld naar... Dat is een heel andere vraag. Dat is een hele specifieke vraag die ik nog niet helemaal begrijp. Hoe slim is het om dat zwart nu een pion verschuift waarmee die niet gelijk geslagen wordt, zeg maar? Uh-huh. Ja, heel verstandig, want de meest gespeelde opening hier is E5, dus... Toch. Misschien is het... Ja, absoluut. Ja, zeker. Misschien is het nuttig om die vraag zo meteen te beantwoorden, eerst over de vraag van Quinn af te maken. Ja hoor, ja, laten we dat eerst doen. En ik denk, een zet die trouwens Quinn heel erg tegen dit soort cheese openingen kan helpen, is als bijvoorbeeld hier paard naar F3 wordt gespeeld door wit. Mm-hmm. Ik wil nog even eerst iets higher level gaan, want er zijn... Kijk, het allereerste is, als je de opening niet kent, dan moet je dus inderdaad langzamer spelen en misschien even nadenken. Maar de tweede is waarschijnlijk, wat zijn die cheese dingen dan? En ik kan er een aantal vertellen, want volgens mij is er één in met die gaat zoiets bijvoorbeeld. Ik weet het niet meer. Nee, weet ik niet meer. Maar er zijn een aantal cheese stellingen en ik kan je vertellen dat... op het moment dat je iets langer nadenkt, dan kan je hem wel vinden. Maar 10 minuten is best wel een goede tijd om van die echt hele cheesy dingen wel te verslaan. Een ander voorbeeld wat ik je wel kan geven, is bijvoorbeeld iets als B4. Want wat er vaak gebeurt, is dat je dan E5 speelt, want je wil die pion aanvallen. En wat ze dan doen is vaak loper B2. Ja. Yeah. En dan volgens mij doen ze het zoiets of zo. En dan, ik gebruik even de engine, want ik weet niet helemaal wat je dan speelt. Maar, en dan gaan ze gekke dingen doen. Maar je moet daar niet bang van worden of zoiets. Of denk van, wat is dit voor gek? Ze spelen heel snel, ze hebben iets raars. Want dit is gewoon allemaal bekend. Maar ik zou in dit geval gewoon doen wat je het beste lijkt. En gewoon relaxed de gouden regels blijven volgen. Dus ga de regels blijven vol, zou bijvoorbeeld dit zijn. En nu bijvoorbeeld iets als paard C6 zou dan niet werken, want dan kan hij hem wegjagen. Dan kan hij de pion pakken. Ja. Dus een andere logische zet zou bijvoorbeeld zijn D6. Hm. Wat helemaal fijn is. Echt helemaal fijn. En dan ga je gewoon daarna loper D7, loper E7, paard F6, paard C6. En dan ga de regels blijven vol. Dus dat soort gekke openingen. Eigenlijk moet je, als je alle stapjes volgt die ik je net had verteld over de gouden regels en die 1 seconde check, dan moet je best wel goed door de opening kunnen komen. Maar er zal altijd iemand zijn die een trucje heeft voorbereid of zoiets. Ja, sowieso. Ja, want bijvoorbeeld, ik speel ook dat soort dingen.
E4, E5 speel ik bijvoorbeeld al D4. Gambit. En als je dan slaat, dan speel ik C3. Waardoor je nog een pion offert. Ja, de triple Danish. Ja, en de triple leuk. Speel ik dan ook. Want je kan bijvoorbeeld ook zeggen, we spelen zoiets. Je speelt hem met knight. Hè? Je speelt hem met paard. Ik speel het loppers. Nee, ik speel dit. Ik speel dit. Ja, okay. Maar ja. Ik heb nog even een vraag. Is dit post-presentatie? Zo ja, zou ik nog even de slides kunnen zien? Die ga ik je zo geven. Die zijn ook opgenomen, wordt dit. Dus als we kan zo meteen alles teruggekeken worden ook nog. Je hebt niet verschrikkelijk veel gemist hoor. Oké. En ik zou inderdaad zeker het filmpje even terugkijken. Wordt er nu nog opgenomen? Ja. Ja. Oké. Okay. Ja. Oh. Quinn, heb ik daar een beetje jouw vraag mee beantwoord? Of denk je ja, van... Zeker. Maar misschien kunnen we nog heel specifiek in de herdersmat gaan. Steven, voor iemand doet die... Ja, tuurlijk. Ja, sure. Herdersmat is als volgt. E4, E5. Dus eigenlijk kunnen we ook vanaf zwart kijken. Want je bent dan meestal zwart. En dus op die manier word je herdersmat. Maar... ergens moet er toch een knopje voor zijn. Mm. Menu. Flipboard. Hey. Hey, there you go. Dat is handig. De herdersmat. De herdersmat gaat als volgt. Dit speel je. In dit geval speel je dan zelf E5. En je tegenstander begint eigenlijk al gelijk met lopen C4. Precies. Alles is fijn. Je doet een zetje of zo, D6 of zo. En je tegenstander speelt dame F3 en jij speelt like paard C6. Dat is tijdens mat. Dan zet hij je mat. Right, ja, yeah, precies. Andere manier is dat hij zou het ook nog zo kunnen doen. En dan zou je bijvoorbeeld paard F6 kunnen spelen. Oh nee, dat kan het toch niet, want dat is ook mat. En dat is, zeg maar, dit kan tricky zijn. Want wat moet je hier wel bijvoorbeeld spelen? Een pion, de middelste van die drie. Ja, dus de G-pion. En kan je inderdaad G6 spelen. En dan kan hij niet meer mat zetten. Kan hij nog hier naartoe. En dan kan hij die pion daar wel slaan, maar dan wordt hij gelijk geslagen door de koning. Ga even terug, je kan helemaal niet. Wat is het? Nee, het is niet B3, het is G7, G6, dat kan helemaal niet, want hij pakt de pion... Oh, no, wait. Wacht. Nou, hij pakt niet die pion, nee, dat is een ander trucje. Is gedekt. Waarom heb je dat gespeeld? Slecht set. Nee, dat is inderdaad een andere truc. Stel je op deze, dan kan hij dus hier slaan. Dat is later vergeten. Dat is een andere truc. Zo ziet het patroon ongeveer uit. En dit is, ik was 11 of 12 jaar toen ik bij de schaakclub kwam. En ik ging tegen iemand spelen. En dit is het eerste wat hij speelde. En ik werd kaart mat gezet. Dus eigenlijk wat iedereen wordt op deze manier mat gezet of zo. Dat like, is wel gebeuren. Oh, leuk. Maar dus de hardste punish is gewoon, dus die D6 en dan dat, ja. Gewoon, ik raad aan... Ja, ik raad aan om eigenlijk gewoon gelijk paard F6 te spelen hier. En dan heb je geen probleem meer. Dus op het moment dat hij loopt C4 speelt, gewoon gelijk paard F6 spelen. En je hebt geen enkel probleem meer. Dan kan je niet meer harders met herdersmat gezet worden. Ben je nu zeg maar in een voordelige stelling daardoor gekomen omdat hij dat heeft geprobeerd? Of is dat niet per se? Nee, zo moet je totaal niet nadenken. Stel, jij staat een tikje beter... dan zegt dat absoluut helemaal niks. Oké. Okay. Want je moet nog een hele partij spelen. Kan nog op elke zet van alles gebeuren. Op ons niveau gaat dat zeker gebeuren. Dus gaat zeker van alles gebeuren. Dus je moet niet rekenen op, ik heb nu een klein voordeeltje. Ik ga winnen of remise spelen en nooit meer verliezen. Want dat is misschien grootmeesterniveau. Maar, En zelfs grootmeesters maken fouten trouwens. Maar... Ja, dus waarschijnlijk sta je gewoon equal of zo. 0-0-0. Geeft hij aan. En er is helemaal niks aan de hand. Ja. Maar hij kan nu dus niet meer plannetje nu doen. Hè? En nu ga je gewoon andere dingen doen. Zoals bijvoorbeeld loop E7, paard C6 of D6. Gewoon normale zetten. Oké, okay. Yeah, sounds good. Thanks. Mooi. Ik zag dat Timo een partij had opgestuurd. Timo. Oh, waar is dat opgestuurd? Ik heb twee partijen opgestuurd. Die ik allebei gisteravond heb gemaakt.
ik had niet heel erg gefocust. Het was gewoon een beetje, ik dacht, weet je, laat ik wat spannend doen. Laat ik ook gewoon een beetje matige matches van mezelf opsturen. Niemand gooit stukken weg, echt. Dus in principe dacht ik, weet je, het is wel interessant. Sure. Ik heb het idee dat ik schaken echt op small brain speel, wat dat betreft. Meestal speel ik zeg maar echt, hoe zou ik het zeggen, genocidaal. Oh, dat is niet fijn. ik zou zeggen, we gaan even naar Timo's partijtje kijken dan. Kijken of we daar iets uit kunnen halen. Moet ik even naar mijn WhatsApp. Ik zie daar een assetticoontje. Maar ik weet niet of dat wat is. Nee, ik zit in een andere browser. Dus je ziet een WhatsApp. Die laatste doen, Timo. Ja, is prima. Die andere was ook prima, maar die is het meest recente, maar die zit het verst, hè? Sure. Kunnen we zelf nog F7, F11 doen? Kunnen we een groter doekje krijgen, een mooi beeldje. Oké, let's have a look. Jij was wit hier tegen Goru 1-1-1-1. Super nice. En je speelt de Alepin, lachen. Alright. Ik ga er één keer heel snel doorheen en dan gaan we weer even terug naar het begin. Kunnen we dit uitzetten of zo? Dat we... I guess not, hè? Ja, rechtsboven toch? Is dat niet dat ik dat dingetje... Dat nee, dit nee, is de engine. Oh. Nevermind. Ze zijn wel goed voor comedisch effect, die vraagtekens bij de helft van de set. Dat ik zo doen, I guess. Ja, het is wel grappig. Elevation gouge. Oh, hier, kijk. Zo. Nice. Rust. Ja. Nice. Leuke partij. Wacht, hè? Hoe is dat schaakmat? Dat hij verdedigd staat hier, de loper. Ah, ja, de loper staat daar en als hij daarin gaat, daarin ja. gaat. Daar. Nee, dus hij kan nergens meer naartoe. Lachen. Nee. Je offert hier een pion, Timo. Was dat een gemiste dat set? Dat was zeker gemist, ja. Ik kwam erachter dat de Alepin hier niet werkt. Het is heel grappig hoe dat werkt. Ja, hij werkt op zich wel, maar dan moet je hier E5 spelen. Okay. En dan meestal is de set dan paar D5 en dan zit je weer in de Alepin. Of je zat de hele tijd al in de Alepin. Ja, fair. Maar het is inderdaad net een andere volgorde. Hier had je bijvoorbeeld ook nog E5 kunnen spelen. Tussenzet. En dan ben je completely fine. Dus hier is het eigenlijk al een beetje lastig. Maar je speelt het best goed voor de rest. Ik wil zeggen trouwens dat over het algemeen wil je liever niet je loper ruilen voor een paard. En dat doet je tegenstander hier wel. Dus als je kan, ruil hem niet voor een paard. En de reden dat ik dat zeg is dat je de lopers, die wil je ten eerste bij elkaar houden. Dus je wil niet, dat noem je het loperpaar uit handen geven, door dit te doen. Want nu heeft wit het loperpaar en zwart heeft een paard en een loper. Maar het ding natuurlijk inderdaad is, de reden dat je dat zeker niet wil, is omdat de ene loper alleen witte tiles covert en de andere alleen de zwarte tiles covert. En je wil niet dat één loper basically vrij spel geeft aan alles wat op de andere kleur zit. Ja, bijna. Dat is wel op zich wel een goede reden. Maar het is niet de reden die ik wilde vertellen. De reden dat het... eigenlijk zo is het omdat in het eindspel staan er vaak pionnen aan de buitenkant. En op het moment dat jij het loperpaar hebt,
dan zullen deze lopers iets beter zijn dan het paard. Omdat de loper op zijn plekje eigenlijk gelijk naar de zijkanten kan kijken. Oh. Terwijl, hallo, welkom. Ja. Terwijl het paard heeft een aantal zetten nodig om bij de zijkant te komen. Dus in het eindspel zijn daardoor de lopers ietsje beter dan het paard. Dus ik zou zeggen, probeer nooit uit vrije wil je loper weg te geven voor een paard. Tenzij je natuurlijk, je kan dat soort regels, kan je altijd ergens opgeven. Kijk, als je mat in één gaat, dan moet je het wel doen. Of als je ruimtegebrek hebt, moet je het wel doen. Of als je, et cetera. Onthoud die regel, maar neem hem niet te nauw. Dat geldt eigenlijk voor alle regels. Kijk, toren B1 lijkt me een goede set. Loper B5 iets minder. En eigenlijk vanwege de reden die ik net gaf. Want het lopen doet hier eigenlijk niks anders dan gaan ruilen met het paard. Want ja, er is eigenlijk geen reden dat je het stuk wil pennen. Want hij kan hem inderdaad wegjagen met A6. En B5. En dan heb je eigenlijk niks bereikt. Want als we kijken naar deze stelling ten opzichte van deze stelling, dan heeft zwart iets bereikt, namelijk meer ruimte gecreëerd voor zichzelf. Dus loper B5, het was niet echt het stuk aan het verbeteren. Welk ander stuk zien jullie hier dat wel verbetering nodig heeft? Of wat wel zijn positie kan verbeteren? De toren? Welke toren? De meeste rechtse. Ik zie hem helemaal geblokkeerd op pionnen. Ja, absoluut. Dat is er één. Is er nog één? Iemand anders? De loper op C1. De loper op C1. Aaron, naar welk veld, op welk veld voelt hij zich wel blij? Ik weet niet. Ik ben geneigd te zeggen bij de dame, want de dame kan nog schuin en dan heeft de toren ineens perfect view. Ja, precies. Zoals ik eerder zei, dit is een half open lijn, noem je dat. Als er iets zeg maar in de weg staat, dan noem je dat een half open lijn. En de torens houden van half open lijn of open lijn. Dus een set zoals toren FE1 hier zo, lijkt me een hele uitstekende set. Want je geeft inderdaad meer zichtsveld voor de toren. Dan, Pepijn. Wat is een mooie plekje voor de loper? Waarschijnlijk wil je hem op F4 planten. Dat lijkt me een redelijk agressief. Nou ja, dan heb je ten eerste lange diagonaal die je overziet. Twee stuks. En je kan ook nog terugvallen. Als je aangevallen wordt, word je niet zo makkelijk uit het midden getrapt. Ja, een paard was al van niks. Maar ja, voor de rest zie ik niet zo snel. Ik bedoel, wat is het? G6, G5 kan ook. Maar daar word je te makkelijk uitgetrapt, denk ik. Mm-hmm. Ja, op zich zit er wat in. Maar de enige nadeel wat ik zie is dat op het moment dat je loper F4 speelt, dat hij dan gewoon simpelweg loper D6 speelt. Nu kan dat niet, omdat je hem pakt en dan een pion wint. Maar stel, hij speelt eerst, laten we zeggen, ja, stel hij gaat het rustig aanpakken en hij gaat kort en hij speelt A6 B5 of zoiets, dan zie ik nog niet helemaal wat die loper daar per se doet. Dus hij op dit moment, het is een goede set, het is een helemaal prima set, maar hij doet nog niet verschrikkelijk veel daar. Dus ik zou zeggen dat over het algemeen in deze stelling, want ik heb deze stelling wel vaker soort van gezien, dit soort opstellingen. Zwart wil heel vaak hier denk ik kort gaan rokeren, want lang rokeren is best gevaarlijk. Want ja, wit heeft al een open lijn naar die koningsstelling toe. En we weten wat dat betekent, namelijk dat we moeten openbreken op een of andere manier. Dat we alle stukken daarnaar toe willen sturen. Dus wat we gaan doen is gewoon, we wachten totdat hij kort gaat rokeren. En dan gaan we met al een stuk aanvallen. En op zich, die loper staat daar eigenlijk al naar de koningsstelling te luren. Dus ja, eigenlijk
zie ik nog niet echt een reden om de loper te verplaatsen hier. Wat ik bijvoorbeeld logischer vind, is als je die toren naar E1 speelt, dat je iets gaat doen zoals dit. En dat je eigenlijk, ja, stel A6 of zo, dat je op deze manier de toren erbij haalt en dan aanvalt. En nu zie je ook, stel ik er even een raar setje, dat het eigenlijk al gewoon bijna voorbij is. Want die loper, die doet ongelooflijk goed mee in de aanval. Oh, dat geloof ik. Dus, bij paard bestaat een step limit hier gewoon niet. Nee. Dus, ja, ik, bijvoorbeeld hier zou ik eerder neigen naar een set zoals toren 1 om je stukken te verbeteren. Want ja, de loper staat al nou, best wel oké op D3. Een andere set die je bijvoorbeeld zou kunnen overwegen is iets als H3. Om alvast wat een escape route te maken. Maar dat, ja, dat is op zich niet zo heel erg nodig. Zou je toch juist liever G3 spelen omdat je de witte loper al eraf van het bord afgespeeld hebt? Ja, maar G3 zonder de loper op G2 is vaak net iets zwakker dan H3. De reden daarvoor is dat je twee gigantische gaten maakt hier. Hier kan ik me voorstellen dat hij ooit met een paard hier komt of zo. En dan word ik niet zo blij. Dus H3 heeft dat niet. Want die wordt gedekt door al die alle pionnen. Dan houdt hij zeg maar de meeste stukken wel tegen. Ik heb nog niet echt een partijtje gespeeld. Nee. Is er iemand hier die dan zo tegen mij zou willen spelen? Ik ga eerst nog even door. Ik ga denk ik nog een kwartiertje, klein half uurtje door. En dan is goed. Kan je daarna misschien kijken of er mensen willen spelen. Ja. Dus we gaan even door met de partij. Lopen ze 2, paard en 5. Dus hij wil zijn paard naar C4 brengen om ja, dat stuk te verbeteren. Je ziet dat hij ondertussen nog niet echt bezig is met zijn koningstelling. Dus eigenlijk neig ik hier al een beetje naar zetten zoals F4. Hè? Want het is hetzelfde plan als net. Wat wil ik met F4? De toren wat ademruimte geven. Ja, dat is niet helemaal het plan wat ik zoek. Je wilde de stelling van de pionnen breken, toch? Ja, ik wil de pionnen breken. Inderdaad, openbreken. Dus bijvoorbeeld hij speelt iets raars zoals H6. Of nou ja, hij kan zelfs dit of zo spelen. Dan neig ik dus al naar iets als F5. Nu. Mm-hmm. Want nu gaat alles open. En wow. De vraag is wie daarvan benefit. Oké, nu kan hij wel dit doen, maar dan speel je misschien F6. En dan kan hij hem niet meer slaan. Hij kan hem niet echt slaan. Volgens mij is dat mat in 3 of zo. Dit gaat mat in 3. Wow. Even kijken, concreet. Okay. Misschien zoiets. En de volgende zet, toren H3 en mat. Okay. Dus dat is al heel tricky. Dus dan moet hij zoiets gaan spelen. Maar ook dat gaat al bijna mat. Namelijk door dame E3. En dan gaan we naar H6 en G7 mat. Wow. En je ziet hoe ongelooflijk snel dat kan gaan. Dus hoe meer tijd zwart besteedt aan niet de koning in veiligheid brengen, hoe gevaarlijk het voor hem is. Instead, hier, ja, hier met A4 ga je spelen op zwarts kant. Eigenlijk waar zwart wil spelen. Terwijl die lopers juist heel mooi naar de rechterkant wijzen. En dus dat is ook wel wat je vaak ziet. Dus de kant waar de lopers naartoe kijken, die kant wil je opspelen. Daar wil je alweer je stukken naartoe toe brengen. Paard A4, paard C4, de dekte pion. B4. Crazy pion sacrifices gebeuren hier allemaal. Want de C3 pion wordt nu aangevallen. Wat dacht je hier allemaal, Timo? Wat ik hier dacht is, misschien lukt het me inderdaad om die ene pion op te geven. Je ziet natuurlijk, A5
Met het geweldige idee loper A4 natuurlijk. Dus ik dacht, hij pakt die pion omdat hij denkt, weet je, gratis pion. Ja. En ik pak zijn dame. Ja, precies. Dus inderdaad, als hij nu hier zou pakken, dan heb je loper A4. En dan heb ik zeg maar ook de kans om dan in de chat zeg maar te typen van haha. Dat is inderdaad toxic. Raad ik niet aan. Maar Jody, je wil iets zeggen? Oh nee hoor, ik maak toch gewoon een opmerking. Het alternatief van het idee is dat mijn pion daar beter staat. Zodra ik zijn pion pak met mijn pion en dan dekt het elkaar een beetje. Ja. Dit zag hij. Dames en heren. Jij pakt op B4. En ondertussen, dat plan blijft de hele tijd gelden. Dit. Hij heeft nog steeds niet zoveel aan zijn koningsstelling gedaan. Dus mijn eerste instinct is nog steeds, we gaan het openbreken. Open op B4. Loper A4. En dit was inderdaad, had je inderdaad hier ook op de zetten daarvoor. Bijvoorbeeld hier had je het ook al kunnen spelen. Hier had het nog erger geweest trouwens, als hij nu koning E7 gaat, dan blokkeert hij de hele loper. Dus dan moet hij eigenlijk al naar D8. En nu is de koning helemaal in het midden. Laten we naar de echte stelling gaan trouwens. Nu is de koning helemaal in het midden. Dus hier pak je het op zich wel goed aan. Alhoewel mijn eerste gedachte waarschijnlijk nog steeds A4 zou zijn. Want stelling openbreken. Ja, je speelt loper G5, wat een prima zet is. F6 verzwakt de stelling. Ja, hij pakt een pionnetje. Dus dat is, I guess, het beste wat hij in deze stelling misschien kan doen. En nu heb je inderdaad, nu kom je met het plan. Hey! We kunnen alles openbreken. Dus dat is heel goed van je gespeeld. G6. F5. We don't care about onze pionnen. En rightly so. Ja, mooi pionoffer. Stel hij slaat niet. Ik kan me voorstellen dat je dan misschien zoiets zou denken of zo. Maar wat doen we dan? Wat spelen we hier? Neem je de pion op de G-pion? Als het F neemt G... Als het 6? Mm-hmm. En dan? Dan heb je een schaak met de loper. Ja, dus na H-maal G6 zou je dan schaak bijvoorbeeld kunnen geven. En dan weer de toren. En dan weer de toren. Want de toren is meer waard dan de loper of paard. Ja, heel goed. Dus ja, stel hij speelt zoiets. Dan spelen we natuurlijk dame A6. Schaak. En dit is al eigenlijk verschrikkelijk voor zwart. Want even kijken, wat kan hij nog doen? Hij kan daar naartoe en hij kan daar naartoe. Maar op beide zetten volgt dit vervelende schaakje. En je gaat gewoon het horen winnen. Minimaal. Dus dame speelt zwart gemaal F5 hier. Waarna jij de mooie zet toren F5 speelt. Hij kan niet terugpakken natuurlijk vanwege de penning. Hij speelt toren HF8 om de F6 pion te verdedigen, want die stond in. Ja, je haalt er een aanvaller bij. Heel nice. En paard D2 werkt niet helemaal vanwege deze set. Dat heb je mooi gezien. Want nu kan hij niet op F1 pakken, want dan komt hij. En mat. Ja, heel nice. Heb je zelf nog vragen over deze stelling, Timo? Waar denk je dat het het meeste mis is gaan voor hem, zeg maar? Voor hem, ja. Ja, waarschijnlijk... Waar denk je de rest dat het mis is gaan? King safety? De koning is heel lang in het midden. Ja, dat denk ik ook. Dus waarschijnlijk een set zoals... Zoals paard F5 is te traag. Hij heeft zat tijd om dit te gaan doen. Hij moet echt nu iets als loper E7 gaan spelen. Daarnaast denk ik dat een zet als loper maal E2 hier niet zo goed is. Want het paard blokkeert nu de dame nog een beetje. Het blokkeert de toren nog een beetje als hij naar E1 komt. Blokkeert een beetje de loper. En dat los je meteen voor wit op als je hier slaat. Dus wat zwart vaak meestal doet, is even wachten totdat
een zet zoals, dus je dan hier speel je bijvoorbeeld E6. En dan wacht je bijvoorbeeld vaak totdat een zet zoals H3 gespeeld wordt om dan pas te gaan ruilen. Maar wat zo'n zet ook doet, is dat het gewoon simpelweg de dame op een beter veld zet. Dus je slaat hier, dat kost een tempo, een zet. En tegelijkertijd help je wit nog ook eens met de stelling verbeteren. Voor wit. Ja, dat is een off move. Ja, dus ik denk dat loopmaal 2 iets minder is. En ik denk dat een zet zoals paard F5 heel tricky is en heel gevaarlijk. Yes? Ja, mooi. Allemaal goed. Toppie. Heeft iemand anders nog een partijtje? Dan doen we nog één. Denk één dingetje. Ik heb nog denk ik geen partij om te analyseren. Of, nou ja, heb ik er niet één? Wacht, misschien heb ik pas geleden nog eentje gedaan, maar dat is echt wel smaller brain. Ik wil eentje van zo meteen laten analyseren. Ja, dan ben ik er waarschijnlijk niet meer, maar je kan hem alsnog altijd naar me opsturen natuurlijk. En dan wil ik er gerust naar kijken. Heeft iemand anders nog vragen? Oh, ik zie een Pepijn game binnenstromen. Ik weet niet of deze link zo werkt, wel even kijken. Maar ja, het is een potje dat ik eerder vandaag gespeeld heb en voor mij was het een degelijk potje. Dat is wel interessant. Kijk, zien jullie dit? Yes. Ja, ik zie het. Okay, is er een andere website, maar we zien het. Ja, is chess.com. Heb je een specifieke vraag uit deze partij? Nee, ik moet zeggen dat ik niet meer 100% weet hoe die ook weer liep, maar voor mij was het wel een interessante partij. Oké, okay, dan is dit de laatste partij en dan... als iemand vragen thuis heeft, stel ze gerust. Maar dan gaan we deze als laatste bekijken. Oké, okay, ga ik even eerst één keer doorheen, even kijken hoe de partij ging. Oké, okay, het was een Karo Kan. Ja, je hebt een stuk gewonnen, netjes. Ja, netjes gedaan. Even kijken, waar verloor je het stuk precies? Ah, hier. Ah, je speelde B4. Ja, hier had hij denk ik gewoon ampersand moeten kunnen slaan. Oh nee, hè? Wait a second. Je kon hem hier al staan. Hier zet hij hem en prix. Alright. Ja, in het algemeen speel je dit gewoon best wel goed vanaf het begin. Je zet je stukken, zeg maar. Ja, je ontwikkelt ze. Dus dat gaat gewoon goed. Ja, de vraag is of hier natuurlijk dame C2 de zet is. Ja, dit is een positie waar ik niet zozeer wist wat ik moest doen. Wat ik wel wist, ja, is dat hij een poging aan het doen was om mijn loper te trappen, zeg maar. Sorry? Hij was een poging aan het doen om mijn loper vast te zetten, zodat hij nergens meer heen kon. Welke loper? Mijn witte loper, maar dat lukte al niet. Ja. Witte. Maar als je dame C2 speelt, dan kan die al helemaal nergens meer naartoe, toch? Ja, ben ik met James. Dat bedacht ik wel later ook. Maar ik zie op zich nog niet helemaal hoe die je loper gaat insluiten. Dat kan misschien alleen als die A5, A4 speelt. Maar dan moet hij eerst al zijn stukken wegzetten. En anderzijds zou het misschien C5, C4 doen, zijn. Maar dan zou je misschien op C5 kunnen slaan. Maar C5? Ja, C5 is misschien een dreiging. Maar in dat geval zou je misschien nog naar C2 kunnen. Als je de dame op D1 laat staan. Ja, er zijn een aantal dingen die je kan doen. Je kan ook zelf A4 spelen hier. En om je loper, zeg maar, meer ruimte op deze diagonaal te geven. Want ik zie wel dat de koning heel zwak is.
Als je goed kijkt, dan ja, heeft F5 gespeeld en E6. En de loper kijkt perfect op die koningstelling zodra hij rokeert. Dus dat is heel erg tricky voor hem. Dus ik zou hem graag op deze diagonaal willen hebben, denk ik. Dus iets als A3. A3 houdt het heel rustig hier. Dus voorkomt ook zetten zoals B4. En A4, moet denk ik ook wel op een of andere manier goed zijn. Want als hij B4 speelt, dan kan je misschien zelf C4 spelen. En dan trap je zijn stukken eigenlijk een beetje, want die kunnen niet meer naar B4. Dan heb je weer een klein... Dit is een voorbeeld trouwens, Pepijn, van de stelling dichtmaken. Zodat je een ruimtevoordeel krijgt. Maar ja, aan de andere kant, het eerste wat ik hier weer dacht is... de koning is nog niet zo veilig. Dus een zet als F3 vind ik heel logisch. Om het gewoon puur open te maken en ja, nou, hem aan te vallen. Vrijwillig je G-pion, zeg maar, open. Wanneer je koning open en bloot blijft staan, dan krijg je dingen als... Als de koningin activeert, dan komt dat continu met tempo, met schaak. Kan je dat nog één keer halen? Als hij nu neemt op F, dus we zitten E neemt F3. Uh-huh. Uh-huh. Oh, dan moet je met de toren slaan en niet met de pion. Ja, precies. Ja, je kan gewoon met de toren slaan. Activeer de toren ook nog. Ja, want anders dan zou het misschien wel tricky zijn. Kan nog steeds waarschijnlijk. Je kan misschien koning A1 toren G1. Maar dat zie ik niet voor me, want de loper op B7 wordt ontiegelijk sterk op die manier. Ja. Die kijkt heel mooi op H1. Dus een zet als F3 lijkt... Ja, mijn aanvallersinstinct zegt me dat F3 misschien wel potentie heeft. Want je gaat alles openen. Wat ik ook zie is dat, stel hij gaat kort, dan heb jij nu eigenlijk al potentieel 4 stukken in aanval. Ik zie al, deze 4 stukken wil je heel graag naar de koning brengen. En jij hebt al 4 stukken op deze helft. En zwart zit helemaal hier opgefocust, op de linkerkant. Dus vandaar dat F3 ook weer logisch kan zijn. Omdat je wil het openen en je wil je stukken daar naartoe brengen. Ja, dus dat is een beetje... Ja. Waar zeg maar, is het massa middelpunt van de stukken van zwart? Zeg maar, het is helemaal links in dit geval. Zou je het bijvoorbeeld kunnen zien. Ja. Waar heeft hij de meeste stukken? Waar wil hij spelen? Wat is zijn kant? Ja. Hij wil misschien het liefst hier dingen gaan doen. Op deze kant. Ja. Maar jij wil het liefst hier dingen doen. Ja, precies. Alleen het verschil is dat zijn stukken elkaar allemaal in de weg zitten. Ja, voor nu ziet het een beetje clumsy uit, ja. Bijvoorbeeld deze loper is best wel slecht, want hij kijkt op zijn eigen pionnen. Terwijl deze loper dat ook wel doet, maar potentie heeft om hier aan te vallen. Daarnaast is deze loper ontiegelijk sterk, omdat hij op al deze witte pionnen kijkt. Dit noem je dan, en trouwens, niet op zijn eigen pionnen kijkt. En dat is waarom je dit een goede loper noemt. Dat is weer een term die ik erbij gooi. Als je die allemaal kan onthouden, dan is het no worries. Maar dit is een goede loper en dit is een slechte loper. Ja. Nou, dus eigenlijk is dit de slechtste loper hier. De slechtste slechte loper. Is in deze positie ook een zet als koningin naar D2 een optie? Met als idee om met de zwarte loper de koningin te vallen? Ja, op zich kan het wel. Maar dan zou je het puur en alleen doen om de positie van deze loper te verbeteren. Ja. En het kan. Maar wat gaat hij dan doen nadat hij hier staat? Nee, je dwingt de koningin van de diagonaal af. Ja, stel, dit kan dus gewoon gebeuren. En ik doe daarmee 8. Wat heb je hier bereikt? De torens zijn verbonden. De loper heeft een actievere diagonaal. Dat is waar. Maar je hebt zwart de tijd gegeven om in veiligheid te komen. En misschien zelf te gaan aanvallen. Ja, oké. Okay. Want vaak zijn dingen zoals dame G6 hier... Ja, ik zie nog niet een aanval, want hij heeft maar 2 stukken hier. Maar hij heeft in ieder geval een klein beetje zijn stelling kunnen verbeteren. Misschien is het iets anders, zoals dame B6 nog beter. Dus ik zie niet helemaal wat die loper daar eigenlijk doet. Hier zou het trouwens misschien wel een goede zet loper E7 kunnen zijn om hem
buiten de pionnenketting te zetten. Want dan wordt de slechte loper wordt beter op het moment dat je hem voor zijn pion zet. Want dan, dan kan hij opeens weer overal naartoe kijken. Ja. Ja, dus dames en heren, het is niet een verschrikkelijke set of zoiets. C5. Dame D1. Hier zou ik misschien bang worden van iets als C4. Alhoewel het niet heel erg is, maar dan komen die pionnen best wel dichtbij, zeg maar. En ja, hij wordt gesupport door twee stukken, dus je wil ook niet hier slaan. Want dan wordt het paard heel mooi hier zo, op D3. Ja, dat is wat er gebeurde volgens mij. En, nee toch? Wacht, je hebt gelijk. Maar je wint hier al eigenlijk al een stuk, dus dat gaat best wel goed voor jou. Dame D1, korte rokade. A4, en hier komt er weer dat principe van, je gaat nu op zijn kant spelen. Terwijl misschien wil je alsnog voor F3 hier kijken. En al je stukken hier naartoe brengen. Kan misschien lastig zijn. Ik zou zeggen dat zwart hier een tikje beter staat. Puur omdat jij nu ruimtegebrek hebt. Want die pionnen komen steeds dichterbij. En zwart is langzaam zijn stelling aan het verbeteren. Oké, dus A4. C4. Op A2. Ja, en nu geeft hij een stuk weg. Andere zetten, wat zou beter zijn voor zwart? Wacht even, ik ben naar de wc. Doe dat. Je kan altijd gewoon zwart. A4 pakken. Dat is geen probleem. Dat is geen slechte zet. Waarom zou je A4 pakken? Gratis. Niet helemaal gratis. Hij pakt als je pion pakt, dan kan je hem en terugslaan met de dame. En je kan op C4 slaan met de loper. Wat witstelling een beetje bevrijdt wel. Maakt het makkelijk. Ja, oké. Okay. Misschien is het te neutraal. Oké, ik draai de stelling even om. Sorry als dat een hele switch is. Als we de 1 seconde check doen. Waar komen we dan achter? Was trouwens niet, by the way. Ik weet niet of dat intentional is. Maar ik zie je wel oplichten. Quinn? Als we de 1 seconde check... Wat doen we tijdens de 1 seconde check? Kijken of we een stuk gaan verliezen. Of ja, een stuk of pion in dit geval. Of pion. Ja, sorry, dat is voor mij hetzelfde. Ja, dat is oké. Nou, de B5 pion staat ongedekt, I guess. Exact. En dat is wat we dan... daarachter zou komen. En ja, wat voor set willen we dan spelen? Ja, moeten we hem dekken of naar voren brengen? Ja. En welke set dekt en ontwikkelt een stuk tegelijkertijd? Want daar zoek je eigenlijk altijd naar, zodat je dingen zo efficiënt mogelijk speelt. Koningin of paard naar C7? Of loper naar B... Oh, sorry. Sorry, Pepijn, wat zei je? Koningin naar E8. Ja, maar ontwikkelt dat... Ja, het is niet echt het ontwikkelen van een stuk, maar... Je geeft de koningin ruimte om de linkerflank te bedekken. Dat is wel waar, maar... Zoals ik net zei, de dame kan niet echt in haar eentje hier aanvallen. En wat ik ook zie is dat op het moment dat jij de dame op een wit veld zet, dan... heeft hij wel iets minder ruimte om vrij te bewegen. Dus ik vind het niet het mooiste plek. Ja, toren naar B8 is een van de zetten inderdaad waar ik aan dacht. Maar dat heeft een nadeel. Wat is het nadeel? Mm.
idee. Wat is het? Pion bij 5? Ja, allemaal bij 5. Ja. En dan, als je het met je toren pakt, dan heb je een prachtige aanval op, wat is het, C4. Ja, en dan win je de pion. En tegelijkertijd val je ook nog eens een... Ja, in principe staat het gedekt, dus dat maakt eigenlijk eens niet uit. Maar dan win je een pion. Klopt. Dus is een andere. Denk betere. Loper D7. Juist, loper D7. Loper D7 verbindt inderdaad de torens. Ontwikkelt een stuk. Het stuk staat eigenlijk beter op deze diagonaal, maar daar kan hij later nog toe. Maar hij verdedigt ook gelijk de pion. Dus als hij nu zou pakken, dan... dit soort trucjes werken niet, want de loper staat verdedigd. Dus je dekt nu... dek nu fijne pion. En je dreigt misschien later nog te slaan. Dus een vervolgzet zou misschien zijn dame C7 om die pion te dekken. En dan dreig je hem hier te slaan. En als die zelf slaat, dan verbeter je misschien je positie, potentieel. Maar dan, dat zou misschien een plan kunnen zijn voor zwart hier. Instead, paard C5... krijg je wel eens nog spaard naar een beter veld, maar ja, daar zie je niet zoveel meer over te zeggen, denk ik. Ik zit nog te kijken, werkt dit? Maar denk het niet. Wanneer je tussenzet spelen. Dat is ook wel een goeie. En dan weer een pion extra. Als je hier trouwens, je ziet hier ook, dit is een nog wel een goede tip. Je bent hier eigenlijk hier al aan het spelen. En je gaat waarschijnlijk best wel winnen hier. Dus is er geen reden om tijd te besteden aan een zet zoals schema F3. Dus wat je kan doen is een aantal dingen. Je kan hier of hier al blokkeren. Bijvoorbeeld hier. En dan komt hij nooit meer eigenlijk door die F-lijn. Of je kan hier na lopen C5 bijvoorbeeld G3 spelen om het te blokkeren. Maar op het moment dat jij dit speelt, dan geef je... Ik zou misschien deze hebben gespeeld. Dan geef je zwart nog, ja, toch nog een potentiële threat. Namelijk hier slaan en misschien wat activiteit krijgen. En dat kan, dan kan het nog een beetje gevaarlijk worden. Dus dat is tricky. Voor de rest... is het wel fijn eigenlijk. Ja, deze set was eigenlijk al... Deze set was eigenlijk al goed eigenlijk. Dat was gewoon fijn. Ja. Ik guess dat je hier nog even daar komt slaan. Maar het maakt allemaal niet uit, want je staat gewoon totaal gewonnen. Alright. Ik denk dat ik het daarbij ga laten, iedereen. Tenzij jullie nog een vraag hebben. Ik hoor Bas trouwens nog steeds niet. Ik weet echt niet of dat de bedoeling is. Rustig mee te kijken hoor. Groen. Je ligt de hele tijd groen op, dus ik denk... Oh ja, dat heb ik ik denk dat je iets aan het zeggen bent, maar dat valt er eens mee. Alright, heeft iemand nog vragen? Niet echt, behalve of iemand nog een bordje tegen mij zou willen spelen. Oeh, doen we na de vragen. ik heb wel een vraag. Forrest, doe je nou mee of niet? Ja, ik doe mee. Nee, hey, let's go. Ja. Peter. Easy. Hartstikke bedankt voor deze les, Louis. Was super nice. Ja, no was worries. Zeker. Ja, heel leuk. Inderdaad. Ja, mooi. Kijk, ik kon niet per se één ding heel erg uitgebreid uitleggen. Ik denk dat het beter is dat ik gewoon heel verschillende dingetjes in het klein uitleg dan... in de diepte ingaan op het goed leren van één onderwerp.
Want daar zijn er ontiegelijk veel van, kan ik je stellen. En eigenlijk wil je ook, normaal gesproken, dat ik leg een onderwerpje uit zoals over die goede lopers en slechte lopers. En dat je daarna tactiek bij gaat oefenen en oplossen. Maar dat kost dus heel veel tijd. Die we niet hebben. Voor nu. Openbreken was heel interessant. Ja, nou, mooi. Goed om te horen. Want ja, op die manier, heel veel partijen lopen zo. En dat geeft je toch een plan van, ja, wat moet ik nou eigenlijk gaan doen? En onthoud ook dat als die lopers richten naar een bepaalde kant, dat is meestal de kant waar je naartoe gaat spelen. Ja. Oké. Okay. Alright. Nou, dan bij deze was dat het. En later, ik spreek jullie later. Als iemand nog een potje wil spelen, dan zeg ik ze.